Zaterdag 16 oktober. Welkom bij Omroep Zeeland. Fijn dat u kijkt. Straks het weekoverzicht, maar eerst we beginnen met het nieuws van deze zaterdag. Een winkel in de Spanjaardstraat in Middelburg is vanochtend even na 8:30 overvallen. De 3 daders, mannen uit Rukven, Middelburg en België, zijn rond 9:30 opgepakt in Oost-Soeburg. Bij de overval raakte volgens de politie niemand gewond. De recherche is nog op zoek naar de geldlade die werd buitgemaakt. Ook willen ze informatie over een vrouw met een paars vest die de overvaller heeft gezien in de Sint-Pieterstraat in Middelburg. Na lang wachten is hier dan eindelijk de nieuwe brandweerhulpboot Scaldis van de brandweer in Stavenisse. Hij gaat enorm hard over het water en kan meer mensen vervoeren dan de oude boot van de brandweerpost. Want er is plek voor 4 bemanningsleden en 20 andere personen. Ik doop u Scaldis en wens u en uw bemanning een behouden vaart. De gloednieuwe reddingsboot werd vandaag gedoopt door Ger van der Velde, oud-burgemeester van de gemeente Tholen. De brandweer is er super blij mee. Hij is gewoon veel bestuurbaarder. Het zijn jetmotoren. De oude boot was een buitenboordmotor. Dus die is nog veel bestuurbaarder eigenlijk. En veel meer power. Deze gaat, als de wind en de golven goed staan, bijna 70 km per uur op het water. Dat is een mooie snelheid. Ja. De Scaldis is voornamelijk bedoeld voor brandbestrijding op de Oosterschelde, maar kan ook worden ingezet bij zoek- en reddingsacties als de kustwacht hierom vraagt. Gemiddeld rukken de brandweerlieden zo'n 10 à 15 keer per jaar uit op het water. En dat varieert van uitrukken tot service en problemen. Bootjes die in problemen zijn waar de mensen eventueel af moeten of in samenwerking met de bergen dat we die naar binnen halen. Dieren die in problemen zijn, bijvoorbeeld honden op een plaat ook al gehad. Van alles eigenlijk. En met de nieuwe boot gaan ze natuurlijk Als de brandweer. Ik ben eigenlijk een beetje boos geworden toen ik het allemaal zo las. Je zou denken, Stichting Zeeland Tolvrij is dolgelukkig nu gisteren bekend werd dat de Westerschelde-tunnel 8 tot 10 jaar eerder tolvrij wordt. Maar dat is niet helemaal het geval. Tuurlijk, we waren blij dat er eindelijk een beetje witte rook komt. Maar ik zeg niet voor niks een beetje witte rook, want er zitten nog een hele hoop mitsen en maren aan. En daar maak ik me eigenlijk wel een beetje zorgen over. Zo vindt de stichting dat de tunnel per 1 januari 2022 al tolvrij zou moeten zijn. En is liefsting niet te spreken over onderzoeken die nog uitgevoerd moeten worden. En er werd van uitgegaan dat in 2033 die tunnel tolvrij was. Dus om dat nu nog eens opnieuw te gaan voorzien van allerlei milieueffectrapportages en verkeersstromen die er mogelijk gaan ontstaan, vind ik eigenlijk gewoon niet kunnen. De stichting gaat dan ook nog niet op zijn lauweren rusten. Nee, dit moet gewoon zo snel mogelijk geregeld worden. En wij gaan ook proberen om de Tweede Kamerleden daar toch nog op aan te spreken. Maar kijk, zij hebben gezegd zo snel mogelijk. Dit is niet zo snel mogelijk. Dit is een kwestie van rekken. En dan moeten we niet rekken. Gewoon, het is klaar. We weten het allemaal. We moeten er vanaf. Goes ontvangt Excelsior 31, de nummer 3 van de 3e divisie voor dit duel. Goes zelf nog zonder overwinning. En eens kijken wat zij op het eigen schenen kunnen laten zien tegen de ploeg uit Rijssen. Hier in de aanval wordt weggewerkt door Maipau. En dan keert Lentik, maar wordt de bal alsnog binnengeschoten. Hielke Penterman met de 0-1 namens Excelsior 31. Dus moet Goes in de eerste helft al in de achtervolging. Wederom Excelsior dan. Fraai hakje van Esaf Savi voor de voeten van topscorer Guy van Werkhoven. En hij maakt er 0-2 van in het voordeel van Excelsior. Zijn 8e treffer van het seizoen. En de taak voor Goes wordt dus nog maar wat lastiger. Tweede helft. Opbouw via Lentink. Maipau verslikt zich daar in de bal. En dan is het 0-3 via Esaf Savi. Hij straft de fout in de achterhoede van Goes genadeloos af. De aanvallen van Excelsior door de 0-3 te maken. Nog een klein half uur op de klok. Komt er dan nog een eretreffer voor Goes? Ja, via Francis Kapperman-Ngela. De aanvaller kopte 1-3 binnen. Maar meer dan een eretreffer zal het niet zijn. Want Goes verliest met 1-3 van Excelsior 31 en is nog altijd zonder overwinning. Is dit het beste wielerjaar uit jouw carrière tot nu toe? Het gaat wel heel goed. Ik heb wel een heel stabiel jaar, moet ik zeggen. En ik denk dat het wel een van mijn betere seizoenen is van mijn wielerloopbaan tot nu toe. Met recente overwinningen in 2 Belgische kermiskoersen met profs doet Timo de Jong hier in training in de polder bij Hoedekenskerken het erg goed.
Op het moment van filmen is de Jong in voorbereiding op de omloop van de Braakman. Hij gaat er zondag met vertrouwen naartoe. Straks meer daarover. De Jong is 22 jaar en staat op een kantelpunt in zijn loopbaan. Doorgroeien naar de profs of amateur blijven. En hij gaat voor het hoogste. Ik heb vanaf april tot 1 november heb ik onbetaald verlof genomen bij de post. Daar werk ik dan 's ochtends en dan, dat scheelt zoveel. Dan kan je veel meer trainen, veel meer rusten. En je kan goed voorbereid naar de wedstrijd gaan. Je kan wedstrijden gaan verkennen en zo. Dus. Is dat misschien ook de reden dat je nu zoveel wint? Ja, ik denk het wel. Vorm is goed, ik rust goed, ik train goed. Dan komen de uitslagen er wel, ja. Als 17-jarige renner won Timo de Jong de Ronde van Vlaanderen voor junioren in 2016. Toch moet zijn echte doorbraak nog komen. Maar met de goede prestaties van nu in het achterhoofd denkt hij een kans van slagen te hebben. Als ik zie, net zoals in die profkermiskoers, dan staan er ook gewoon mannen van het wereldtoerniveau aan de start. En ik kan me daar goed mee managen. Dus ik schat de kans in dat ik het profniveau aan kan. Alleen je moet net het tikkeltje geluk hebben dat ze je willen. En wat is dat geluk? Ja, ik weet niet, misschien nog een koers winnen. Ik zou het niet weten. Voorlopig blijft de Jong rijden voor Volker Wessels, waar hij zijn contract onlangs verlengde. Maar wel met een clausule erin. Want als een profploeg zich meldt, mag de Jong vertrekken. Dan de omloop van de Braakman, de Kasseien-klassieker in Zeeuws-Vlaanderen. Een zware koers. En dat ligt de Jong wel. Ben jij een van de favorieten voor de zege in de Braakman? Met deze vorm durf ik wel te zeggen dat ik een van de favorieten ben. Er zijn er meerdere natuurlijk, maar ik durf me wel in het rijtje te zetten. En de laatste Zeeuwse winnaar is volgens mij weer een paar jaar geleden, hè? Ja, het wordt weer eens tijd. Ook vandaag was de ochtend meestal bewolkt. De zon moest het van een paar kleine opklaringen hebben, maar het was droog en rustig met een zwakke zuid- tot zuidwestenwind. Vanmiddag begon het met de zon beter te lukken, het eerst in Zeeuws-Vlaanderen en Midden-Zeeland. En dan zijn de herfstkleuren natuurlijk dubbel zo mooi. Morgen zal het weer sterk lijken op vandaag. Vannacht is het overwegend bewolkt. Het kan een beetje nevelig worden, maar er blijft wat wind over. Dat zal net genoeg zijn om echte mistvorming tegen te gaan. Minimumtemperatuur vannacht van 7 tot 10 graden. Morgen kan het af en toe redelijk goed opklaren. Dat is niet te zeggen waar, maar de meeste kans op zon is er opnieuw in de middag. Maximumtemperatuur 14 à 15 graden en windkracht 3 en aan zee af en toe windkracht 4 uit zuid tot zuidwest. Maandag neemt de zuidenwind toe en daardoor wordt het zachter met middagtemperatuur rond 16 graden en 's avonds mogelijk een bui. Daarna is het heel zacht voor half oktober met 17 tot 19 graden, maar dat gaat gepaard met een vrij krachtige tot harde zuidwestenwind en regelmatig wat regen. Tot zover deze korte Zeeland nu. Zometeen het weekoverzicht met daarin onder meer Westerschelde-tunnel, uiterlijk 2025 tolvrij. En al jarenlang vliegjesoverlast in Hulst. Tot zometeen.